brand van vorige week donderdag heeft onze gemeenschap in beroering gebracht. Maar er woedt ook een storm van saamhorigheid, van steun, van gemeenschap, van troost en van liefde. De schok was tot ver buiten de gemeentegrenzen voelbaar. En onze gemeenschap is op tal van plekken, u hoorde het daarnet, door dit zware verlies geraakt.